En tot mijn genoegen zijn ze er weer met een prachtige dagelijkse obade aan Oerol. Maartje en Kiene, wat was jullie inspiratiebron voor vandaag? Nou, het was een heftig weekje, want iedere avond dansen en drinken. En iedere ochtend dan moeten we voorstellingen zien en weer een liedje schrijven. Dus je moet vooral eigenlijk niet te veel drinken. En daarom hebben wij speciaal voor deze gelegenheid het allermoeilijkste dranklied ter wereld geschreven. En dit dranklied is zo moeilijk, als je het niet meer kan zingen, dan moet je stoppen met drinken. Maar kan je het nog wel zingen, dan mag je lekker doorzuipen. En we staan in 11, 16e maat en dat gaat zo. 1, 2, 3, 4, 1, 2, 3, 1, 2, 3, 4, 1, 2, 3, 4, 1, 2, 3, 1, 2, 3, 4, 1. Duidelijk? Oké, komt ie. 1, 2, 3, 4, 1, 2, 3, 1, 2, 3, 4, 1, 2, 3, 4, 1, 2, 3, 1, 2, 3, 4. Op één zachte, zilte zomeravond op de Schelling staan wij flamboyant met viool in de hand op de bar in het Wrakke Museum. Een bier spuit hij vrij uit de tap, in de hoek dans een gekke grote man. Heeft hij ADHD? Ach wel nee, het is gewoon Jochem Meijer. Kevin Terstra aan de vodka, Mr. Kein voor nog een shotka. Jutters bitter uit de tap, Kiene kruipt nu onder tafel. Maartje drinkt shots uit haar navel. Kiene kruipt, Maartje drinkt, Kiene zuid. Maartje hing en nog een bier, hey! Oké, deze hebben we gisteren meegenomen uit een kroeg. Zeven biertjes later staan een oranje leeuw in plotseling voor. Zeven biertjes later springt een oranje leeuw in plotseling door de kroeg. Roept daarna heel de ploeg, drank genoeg en scoort. Jochem Meijer, brandewijn, whisky en vodka. Flesje rum en limoncello, crème de liqueur.